Welkom bij het programma Gewest Friesland. In dat programma laten we altijd reportages zien uit het programma Van Gewest tot Gewest. We laten nu in de laatste 3 afleveringen van 2014 van Gewest Friesland een hulpprogramma zien. Want er is ooit toch Johan van der Zee, en hij weer de maker van de Friese reportages in Van Gewest tot Gewest, ooit een reportage maken, een film eigenlijk, van een oeren. Johan, hoe kwam je hem dat daar? Ja, dat was heel bijzonder. Wij hadden een jaloerse stuurtijd in die periode. Maar dit moest een lange reportage worden. Waarom? Nou, weer heel bijzonder. Er waren een VOC-schip waar gebouwd. En er waren ook wel in. Maar mijn baas, Theo Leeuwenburg, wie een man die het ook rustig van de Brune Vloot houdt. En die was heel enthousiast. En wij konden geld krijgen van de Japanse opdrachtjouwer om een lange reportage te maken. Hoi. Een Japanse opdrachtjouwer jouwt van gewest tot gewest opdracht om zo'n film te maken? Nou, opdracht net, maar die joeg wel subsidie. Die wonen echt een film. Die wonen een film over het bouwen van dat schip. En er was dus een VOC-schip gebouwd. Of een VOC-schip, een schip wat in de tijd van de Verenigde Oost-Indische Compagnie. Dat leek op een VOC-schip. Op een net helemaal originele manier. Later is er wel op een originele manier binnen schepen gebouwd. Maar die Japanners die woonden dat ook in beeld hadden. En die hadden daar geld voor oer. En wij hadden net het geld om een documentaire van een oeren te maken. Zeker net op negatief film, want dat is dan duurder, maar dat is echt mooier. En zo kregen wij de opdrachten. Die nog een oren omroep die het ook wel graag voeren, maar wij woonden het. Ja, maar de prins Willem I, die wordt maken. Maar waarom wil je maken door Johan van der Zee? Omdat het in het grootste pad in Makken badden, oorzie en oren te krijgen. En ik hier echt wel wat met dit soort schepen. Dus ik hier het grote geluk dat het in Makken, het meeste badden in Makken. We hebben overal West. In heel Nederland waren de dingen die in. Maar het schip, dat lag in Makken. Ja. En daarom mocht ik het doen. Ik ben er een jaar voor vrijgesteld. En hoeveel geld kreeg je hem om dat te maken? Wij hadden, de hele productie had een ton kosten ongeveer. En, ja, maar dan was er een hulp hier, maar eigenlijk. Ja, maar ik wie iets serieus, dus ik kostte niks. Nee. En we hadden een heel soort. Normaal draait dus van een onderwerp van een minuut of 10 draait dus 2 dagen. Nou, ik denk dat ik hier wel 24 dagen omdraaid had, misschien wel meer. We hadden van naar Japan West, we hadden van naar Egypte West. Dus het kostte wel het hier en hoor. Maar toch het geld van de Japanners konden we dat doen. Zelfde camerameester, hetzelfde loop? Ja, de 2 camerameesters hebben gedraaid. En Ian Loetsman. En ik ga nog ongeveer een maand elke dag heen naar Hilversum om te monteren. En eigenlijk een prachtige opdracht. Een hele mooie opdracht. Kun je nou zeggen, ik ga toch eens een keer een film maken? Ja, als ik het nou westje, dan denk ik, dit is wel een film. Hier hebben we over elke oorgang hebben we nagedacht. We hebben overal geen reportage. Het is wat meer dan een reportage. Ja. Het is Nederlandse cultuur, laat ik zo maar zeggen, die naar Japan bracht werd. Ja. Zo, de Japanners in Nagasaki, en daar kwamen de Nederlanders als enige land al vanuit de Santje de EU kwamen ze daar. Decima, daar heb ik West. Ja. De Nederlanders kwamen daar met dit soort schepen. En de Japanners gingen daar een dorp, Nagasaki Holland Village. En daar woonden ze zo'n schip aan. Daar heb je moenen die het altijd dezelfde kant uit draaiden, want er zit een motor in. Daar is een replica van het stadhuis van Balk. Daar staan allerhande goed namaken Nederlandse gebouwen. Als het in Holland, Michigan, dan is juist dat het nep is. Maar hier zegt dat het echt van stenen bouwde huizen winnen. Later hadden ze daar Huis ten Bos, dat is hun volgende project. Nou, dat zag er echt fantastisch uit. In dat dorp, in dat Holland Nagasaki Village, daar moest dit schip lezen. En de kamer tegen. Dus er werd een schip gebouwd in Nederland. Ja.
Dat moet naar Japan varen kennen? Ja. Dat vat naar Japan? Nou, dat vat naar Japan, dat in de buik van een oorschip, maar dat is naar Japan Ja, dat bron. en dan komt het er binnen en wordt het even aangelijn en het beweegt net weg. Het beweegt net weg. Het schip je te bewegen. Dus Ja, maar dit schip kon echt net bewegen, want dan hier er allerhande veiligheidsmaatregelen erin komen. Maar dus het kon net varen. Vond je het zelf een imposant ding? Ik vond het maaitzien vond ik heel imposant. Die rare dingen, die kanon van plastic. Maar wie alle jaar in beweging. Ja. Ik zeg nooit vergeten de touwslagerij van der Lee. Dus dat wie het oudste bedrijf van Nederland. Tegelaar wie lukt het tweede, maar van der Lee wie het oudste bedrijf is er net meer. Nou is Tegelaar het oudste ook. En nou, als dat zo'n touwslagerij, dat is fantastisch om te zien hoe dat werkt. Kom maar op, als we er is jongen. Prins Willem I, die wordt makken. Ja, prins Willem. Ja, Willem. Ja. Willem, want als het een E-west hier, dan hier het net in letters achter op het schip komen. Dus vandaar Willem. Waarom kon het net in letters achter op het schip? Nou, dan weer te breed. Oh, de E weer te breed. De E weer breder dan de I. Dus vandaar dat het Willem. Ja, Prins Willem. Verhoor die soms namen. Dat is, nou goed. We beginnen de film te starten. En die start dus als je hem op wij binnen Nagasaki. Nou ja, op het moment dat het schip binnenkomt in de baai van Nagasaki. Retourschip, Oost-Indië-vader, VOC-schip, spiegelschip. Zo werden de voorgangers van deze driemaster genoemd. Dit is een product van de 20e eeuw. Maar het lijkt sprekend op het grootste Nederlandse koopvaardijschip van de 17e eeuw, de Prins Willem. Dit schip zal niet varen. Het blijft hier liggen. In de baai van Orandamura, een Nederlands dorp in Japan. Als bezienswaardigheid. Deze 洋服は17世紀当時のオランダの商人の学校なんです。この船には一番多い時でなんと463人もの人が乗り込みました。そしてその中にはこんな方がおりました。Nagasaki Holland Village heet de onderneming die Nederland centraal stelt in een openluchtmuseum. 外して大砲の衝撃でここまでは下がるということですね。これで止めるということです。でまた撃つ時はこれを弾を入れてこれを引き上げるということですね。ここにありますのは大砲を掃除するいろんな道具です。ブラシから火薬を込めるやつですね。それから赤取りですね。それからこれは大砲の砲身を冷やすやつですね。何発か撃つと熱を持ちますから。日本っていう国が歴史的に持っているものと完全に違うオランダっていうのが、日本人にとってとっても興味があることだと思います。これは単にオランダっていうことだけじゃなくて一つの西洋っていうのがこのオランダ村にあると、そして本当のヨーロッパをここで感じることができると。ですからオランダは特に日本と非常に深い関係があるわけで、そういう歴史的な背景も含めて今新たにオランダはどんなものだったかっていうのをみんなが見たいというふうに感じてるんじゃないかと思います。ほとんどの人がそういうふうに言いますね。プリンスウィレムにセールがあって走ったら本当に素敵じゃないか、でもこの船が走るためには当然安全性とかこの船がちゃんと帰ってくる保証が必要なわけで、当時の17世紀の帆船の形では、いわゆるロイドスタンダードという保険会社も、そういう船は保険をかけられないと
ですからこれをセーリングすることは非常に危険だから、我々はこの船を私どもの本当はセールをつけて走りたいけどそれは非常に不可能なことだと。Decima was de plaats waar de Nederlanders vanaf de 17e tot ver in de 19e eeuw als enige Europeanen handel mochten drijven met Japan. Een maquette op die plaats herinnert aan dat Nederlandse dorp, gebouwd op een kunstmatig eiland zo groot als de Dam in Amsterdam. Wie daar iets van de Nederlanders terug wil vinden, moet in de grond graven. Dan vindt hij bijvoorbeeld Goudse pijpen en Delfts blauw aardewerk. Al vanaf het begin van de 17e eeuw kwamen schepen van de Verenigde Oost-Indische Compagnie naar Japan. Eerst werd de Nederlanders geen strobreed in de weg gelegd. Maar de Japanners werden bang dat ze naast hun koopwaar ook hun geloof aan de man wilden brengen. Daarom moesten ze in 1641 naar Decima. Daar golden strenge regels. De Nederlanders mochten het eiland niet verlaten. Maar de angst voor zendingsdrift bleek ongegrond. De Verenigde Oost-Indische Compagnie wilde geld verdienen, geen zieltjes winnen. Rode barbaren. Zo werden de Nederlanders vroeger in Japan genoemd. Zij en hun schepen waren geliefde onderwerpen van Japanse prenttekenaars uit die tijd. Nog steeds spreken de VOC-schepen tot de verbeelding in Japan. Toen de Nederlandse regering bij de opening van het Openluchtmuseum van Nagasaki Holland Village een model van de Prins Willem aanbood, was de kogel door de kerk. Zo'n schip moest daar komen, op ware grootte. Het verhaal van de nieuwe Prins Willem begint bij het Bureau voor Scheepsbouw in Bloemendaal. Daar zijn de tekeningen gemaakt. Daar zijn de bedrijven uitgezocht die samen binnen een jaar een zo waarheidsgetrouw mogelijk VOC-schip konden bouwen. Daar is ook gebruik gemaakt van de kennis van de man die een boek over de Prins Willem schreef. De Amsterdamse restaurateur Herman Ketting. Dit is de ronde vorm waarin die 17e-eeuwse schepen gebouwd werden. Hè? Ja, en dat kan je zien hier, de 17e eeuw. Vooral in het begin dachten ze dat een schip over het water heen getild kon worden. Hè? Dus net als een surfplank er overheen kon. Dat dat het snelste manier van varen was. Later werd het de steven scherper. Maar dat kan je hier nog zien met het platte van voren. Hoe bereikten ze dat nou? Als de kiel gelegd werd, dan werd in het midden een spant of 2 spant aangebracht. Het groot of meesterspant. Dan van voren op de knoop, dat is hier. Dat is de knoop. Werd een spant gezet. Of een buiklegger, dat is het onderste gedeelte. En op dezelfde afstand van hier tot aan de voorsteven werd achter een spant. Dat noemden ze dan het piekstuk of het pijkstuk. En daar werden de eerste zandstroken, dus de eerste stroken van onderaan gebracht. En dan kreeg je de vorm al van hoe het schip moest worden. Het maken van ronde vormen in hout is tegenwoordig een stuk gemakkelijker dan vroeger. Door toepassing van moderne lijmtechnieken. Dunne planken zijn buigbaar. Door die op elkaar te lijmen kan iedere ronding eenvoudig bereikt worden. Lamineren heet deze methode, die voor de 20e eeuwse Prins Willem gebruikt is. Nou, het erge bochten werden gebrand. Hoe die een kwartslag
een kwartslag draait. Hè? De zandstrook, hier die onderste, die een kwartslag draait. Nou is het de vraag, werd dat nu werkelijk gebrand of werd het zo gezaagd uit een boom? Hè? Dat is, wat het is 10, 12 centimeter dik, dat hout. Dus of je dat kan branden, dat weet ik eigenlijk niet. Ik denk dat ze het zo uit een boom zaagden, hè? Dus die eerste 2 kanten. Het galjoen. De sierlijk gekrulde ondersteuning van de boegspriet die zo kenmerkend is voor die tijd. Nu worden bij het maken moderne werktuigen gebruikt, maar ook de handbeitel komt er nog aan te pas. De hele roerconstructie heb ik hier zitten. En je kan precies zien hoe de koldenstok werkte. En als ze dan ineens een schip gaan bouwen met een stalen romp, wat denkt u dan? Het gaat er om wat voor doel, hè? Waar dient het voor? En als het dient om zoveel mogelijk de mensen laten zien, zo ongeveer zag een schip eruit. En dan ligt het aan de onderhoud. Dan zeg je, ja, nou, ze hebben van onderen ijzer gemaakt. Daar kijken de mensen toch niet naar. Maar van binnen is het net zo gebouwd als dat het toen gebouwd werd. En dan vind ik het wel leuk dat ze toch kunnen zien hoe het schip eruit zag. De Prins Willem heeft een stalen onderwaterschip. Daar zijn ze in de hal van Amels in Makkum mee bezig. Binnen kan onder alle omstandigheden doorgewerkt worden. En dat is nodig, want het schip moet over 10 maanden in Japan liggen. Jongens, een beetje hoger! Wie in de 20e eeuw een oud schip wil nabouwen, heeft echte ambachtslieden nodig. Een smid bijvoorbeeld voor het ijzerbeslag van de rolpaarden, de karretjes waar straks de kanonnen op komen. Op de werf van Kees Droste in Hoorn wordt dagelijks met oude houten schepen gewerkt. Daar maken ze de rolpaarden voor de Prins Willem.
De 17e-eeuwse prins Willem had 42 stukken geschut aan boord. Met een totaalgewicht van 169.000 pond. Dat is ongeveer 85 ton. De nieuwe prins Willem krijgt 30 kanonnen. En die zijn een stuk lichter. Ze zijn van polyester. Brons of gietijzer zou niet te betalen geweest zijn. Een oude werf in Amsterdam gebruikt nieuwe methodes om de masten en de raas te maken. Ze zijn van grenen hout, maar hol en opgebouwd uit op elkaar gelijmde delen. Hast u echt een heul hier aan draait? Want Ja. elke keer gebeurt weer wat nijs. Ja, ik moest heel tijd weten van waar gebeurt dit en waar gebeurt dat. En iedereen van tevoren altijd even hinnen. Dus ja, het had een vrij rustig ierwest. Maar ja, ik moest het wel in de gaten houden. En soms kreeg de jaren van, nou, dan was het nou eigenlijk daar even hinnen. Dus oren ding, dat wie er net bij. Nee. Vond je meestal dat wel aardig, dit proces volgen? Ja, zeker. Ja. Want het zijn eigenlijk net niet eens bouwers, maar het zijn meer kunstenaars aan. Ja, zeker. Ja. Zeker in het houtsnijwerk. Och man, ja. Maar daar wie je dus echt weer, dat wie werd het koer, waar het mechanisch dienen. Omdat het in de computer past. Ja. We zullen na een week verder naar hoe de prins Willem opbouwd wordt daar in Makkum en in Orenplakken in Nederland. Laten we het vervolg uitsturen van prins Willem I in Gewest-Friesland.